IJzerhandel Raadsma van Dokkum is weer een stukje grutter groeid. Maar ingang van 1 februari nam het familiebedrijf Brandsgenoot Klunder in Drachten over. We hebben deels al dezelfde klanten, die zowel bij ons kochten als je bij Klunder. En die zich voor. Dus hier ben we together, ben we eruit kwamen, dat we het oernemen konden. En dan langzamerhand dan laten we dat samenvoegen. En zullen het uiteindelijk als Raadsma verder gaan. 2 familiebedrijven hebben een beetje dezelfde historie, hebben dezelfde mentaliteit. En dat past dan goed bij elkaar en dan kom je er heel makkelijk uit. Van Raadsma als geheel budget de oername van Klunder, de ijzerwaren specialist, dat we in Noord-Nederland sterker in de markt staan. En strategische plakken in de provincie en buiten de provincie innemen om eens klanten te kunnen bezienen. Die oername, had die ook consequenties voor het huidige personeel hier in Drachten? Nee, die had in wezen geen consequenties voor het huidige personeel. Het team wil zelfsturend omdat ze hun oude werkjouwer hier nog een bedrijf, Klunder de deurregisseur, dat bleef zelfstandig eruit draaien, die nemen we net over. En dit team bleef gewoon zelfstandig operationeel in Drachten.